Vandaag gaan we kijkje nemen bij de Surprise Bakker af. Wat vinden jullie ervan? Ik vind het heel leuk, want we doen surprises en dan krijgen we hele leuke dingen. En het is heel gezellig. Ik heb hele mooie surprises gekregen en ja, het is gewoon heel gezellig. En wat zat er dan in die surprise? Ik had dit poppetje gekregen en ook heel veel lege poppetjes en dat vind ik heel leuk. Ik had zo'n iets voor de Wii. Ik had nog 2 van die poppetjes, maar dan met armpjes en voetjes. En ik had een soort van kattenpulpen van die weeshooter dingen, maar daar kijken jullie niet naar. Eerste linker en de rechterhand naar voren. Laatste dan achter de oren. Dan in de zij en een kontje erbij. Het is de Macarena. Heel erg leuk. En wij ook bij Sinterklaas schoot gemogen? Nee, maar ik denk dat we dat straks wel mogen doen. En met wat kwam u hier aanrijden of aanvliegen of wat dan ook? Met een karretje en bij die karretjes was een ezel. Ezel? Een ezel. Oké. En heb je ook al cadeautje gekregen van de Sint? Nee, maar we mochten de cadeautjes wel zoeken. Zoeken. En heb je het gevonden? Ja. Wat zat erin? We mochten cadeautjes nog niet openmaken, maar elke groep heeft een zak. Samen dansen wij een Macarena. Hey Macarena. Sinds komt de stoomboot uit Spanje weer uit. Hij heeft de surprise die jullie voor de anderen al mochten maken, hebben jullie die? Heeft degene die al open mogen maken? Nee, mij niet. Nee. En wat hadden jullie gemaakt? Ik kan ook wat, maar niet geen benen. Ik heb een toilettas gemaakt. En roep ons rechts toe. Wie zoekt is krijgt lekkers. Wie stout is de roep. Al lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. Wat vindt u er nou precies van? Ik vind het heel leuk. Iedereen heeft heel goed zijn best gedaan om hele mooie surprises in elkaar te zetten. Dus ja, superleuk. Heeft u zelf ook meegedaan? Ja, ik heb ook meegedaan. En ik heb ook een hele mooie surprise gemaakt. Dus, En wat heeft u al gemaakt? een Feyenoord shirt voor een echte Feyenoord fan. En heeft u zelf ook wel gekregen? Nog niet? Nee, mijn surprise staat er nog tussen die voor mij is denk ik. Dus ik ben benieuwd. Samen dansen wij een Macarena. Hey Macarena. Jullie kunnen nu de Macarena. Dans met mij en Precies van de surprises. Nou, ik vind het hele mooie surprises geworden dit jaar. En ja, een hele leuke bij zitten. Dus. En heeft u zelf ook iets gekregen? Ja, zeker. Ik had het niet verwacht, maar het was een hele leuke verrassing. En ik had zelf ook niet meegedaan hoor, dus ik heb niks gemaakt. Maar ik had wel iets gekregen. Oké, en wat was dat dan precies? En er was een cadeautje en er zat een chocoladeletter in. En een gum en een lijmstift. Dus dat was heel erg leuk. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Doei!